Weet je nog? Weet je nog? Weet je nog? Weet je nog? Via volle dikke via van de fik. We doen die dikke dood. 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 We doen die cancer dood. Nee, die cancer zijn mijn vrienden. We doen die dikke dood. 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 Dikke, maar het niet meer geslagen op de pikkenveld. Dikke, we doen die dikke dood. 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 We maken hem dood. We maken hem dood. Je zit niet te lachen. Ga je kind mij niet voordaan. Ho. Luister niet na. Die mooie vraag. Stel je niet te denken, leren vechten, leren tellen, leren reizen, weet je niet, maak je niet zoveel als dik. Krakkel, weet je nog, dan maak je zot, dan maak je hoofdpijn, dan maak je kapot. Het is niet erg, moet je denken, waar het is leven niet om te weten. Oh, ga me nu voor, dat je nu voor de pijn die ik hou. En ik weet niet te zeggen, nu honden me shaken. De leden zijn van mij. De dikke is te mooi daar. Ik ga een beter in zijn pot gaan schrijven. Telemonenstraat, met vol met kaak. Die grote baas. Niet voor de dag, niet voor de nacht. Ik sta de ene kant. Moet ik hier nog leven? Moet ik nog verdreigen? Moet ik hier gaan? Waarom moet ik hier zijn? Weet je niet bij? Niet genoeg, vind je niet dus, vind je niet cool, vind je niet snap, en honden snap, ik zit in de kap, de honden snap, en ga eten hem op, dus honden snap. Dus Marie, eet je op, dit is lekker snoep. Smaakbier, ja, je weet je nog. Zo plassen gaat hem lopen. Er zijn honderden mensen. Die hebben oren. Die hebben tand. Overnachtig. Op zich al te buiten. Met zijn arm. We kunnen niet trekken meer weg. Via. En dood. We gaan nu samen naar de hemel. Ja. Het is ver. Die gaan me nu voor. Ga mijn stap dood. Ja, weet je nog. Herken mij nog. Nee, voor Sika. Met de Chica. Ik heb een mooie vla. Ik had de dollar dilla. Ik had de fokasira. In minuten schotten. Wat heb ik nu gedaan? Ik had een mooie meske. Met de dame gehad. En ze zit regen. Een oorweerwal. Er staat bloed op die oorbel. Ik wil het niet aan. Ik kan jullie leven, ik ga jullie ontsnappen. Ik ben een skelet, ik kom de raad aan mijn groep. Ah! Je weet je nog? Weet je me nog? Weet je nog? Ik ben niet geschoten, niet doodgeschoten. Ik leef nog in mijn graf. Waarschijnlijk staan. Samen weer helemaal wichten. Er zijn misschien bokzilvers. En goudbekers. Ik ben een kampioen in het echt. Nu ook in de hemel, waar bij de engelste, dat weet je toch? Ja. Come on, sway. Bam. Shake baby. Weet je nog?